Terughalen en dan rechts breken terug. Rechts breken terug. Ontspannen. Ontspannen. Je moet ook niet te gespannen staan. Dus lekker ontspannen moet je hebben. Dan sta je vuur. Dat is ook niet. Dat is ook een vuur, ja. Als lekker hooghouden. Oké. Komt-ie. Kom, terug. Even terug, ja. Als het zo is, terughalen. Hier zit. Nee, even terug en dan gaat het terug. En lekker hoog stoten, ja? Goed kijken. Terug. Snel terug. Hard. Ja, dus één beweging. Blok. Ja, blok. Stap. Hierna gaan we nog iets bij doen, ja? Na 10 seconden gaan we nog iets bij doen, oké? Ga je bezig blijven?